Heb jij dat nou ook, dat je soms het idee hebt dat andere mensen echt totaal anders denken dan jij en dat ze jou niet begrijpen en jouw associatieve vermogen niet kunnen volgen? Dat klopt. En in deze video leg ik uit hoe dat werkt. Heel veel mensen denken chronologisch. In de zin van er is een oorzaak, een gevolg en dat heeft weer een bepaald effect. En dat noemen we ook wel bottom-up denken. Dus dat zijn mensen die denken van A naar B, naar C, naar D, tot en met Z. Een hele logische opbouw. En zo worden we ook opgeleid. Op heel veel opleidingen moet je eerst een gedegen plan van aanpak maken, met een duidelijk stappenplan, met een duidelijke argumentatie en onderbouwing waarom dit de beste aanpak is. Dat is natuurlijk nog maar de vraag, want hier zou wel iets kunnen gebeuren waardoor dit eigenlijk onmogelijk is en moet je hier toch echt anticiperen op het hier en nu. Dus het wil niet per se zeggen dat dit succesvol is. Hoe werkt dat nou in een hoogsensitief brein of in veel hoogsensitieve breinen? Want ook hoogsensitieve mensen zouden dit prima kunnen. Maar heel veel hoogsensitieve mensen die ik coach, die denken top-down. En wat houdt dat dan in? Nou, die hebben eigenlijk in hun hoofd, zodra ze aan een plan denken, een plaatje voor ogen. En dat kan er dus zo uitkomen te zien. Dit is het grote geheel. En dat grote geheel bestaat eigenlijk als het ware uit allemaal puzzelstukjes die met elkaar samenhangen. Dus het is vaak helemaal niet handig om van A tot en met Z te werken. Nee, soms blijkt dat misschien dit wel het cruciale puzzelstukje is waar je mee moet beginnen. En iemand die dan heel chronologisch denkt van A, B, C, die denkt dan van ja, maar dat kan helemaal niet, want dat is pas stapje G, ik noem maar wat. Het kan ook zijn dat doordat jij een hoogsensitief persoon bent, dat je ook merkt van hé, ik ga heel erg aan van dit onderdeel van het project. Daar voel ik echt mijn hart harder van kloppen. En eigenlijk zou ik daar het liefste mee willen beginnen. En dan schakel ik wel weer terug naar dit onderdeel op het moment dat daar tijd, ruimte voor is en het ook nodig is, omdat ik dan misschien hier niet mee verder kom. Dus je werkt ook vaak veel associatiever en het kan ook zomaar zijn dat als je hiermee bezig bent, met dit onderdeel, met dit puzzelstukje, dat je opeens merkt van hé, ik ben hier nu wel bezig, maar dat heeft zoveel nauwe relaties met dit onderdeel, dus laat ik dan vervolgens hierop doorgaan. En ook dat is voor iemand die bottom-up denkt echt haast niet te volgen. Want wat maakt nou dat die associatie opeens van blauw naar oranje gaat? Ja, dat ben je achtergekomen terwijl je ermee bezig was. Dus het kan heel erg zijn dat jij prioriteit legt steeds bij het grote geheel en iemand anders steeds kijkt naar de onderlinge stapjes. En ben je dan ook nog eens even heel beeldend, dan zie je hier eigenlijk een complete film liggen met allerlei onderdelen en denk je ook echt in beelden. Dus dan heb je een boom en een auto en die hebben dan opeens connectie met elkaar. En andere mensen kunnen dat soms niet volgen. Want het kan nog ook zo zijn dat je bijvoorbeeld, zo dachten de mensen van A, B, C. Maar in jouw hoofd ziet het er misschien in het eindplaatje wel zo uit. Ja? Dus met veel meer elementen er nog in. Dan lijkt het alsof je het over hetzelfde hebt. Maar eigenlijk zitten er bij jou al veel meer nuances in jouw eindplaatje, waar andere mensen misschien nog achter moeten komen. Omdat ze domweg heel anders denken. Ik hoop dat dit een beetje bijdraagt aan de verwarring die je soms kan ervaren met andere mensen. En ik raad eigenlijk altijd aan, teken het uit, beeld het uit. Laat jouw gedachtensprongen zien door middel van bijvoorbeeld mindmaps, zodat je de onderlinge relaties tussen al deze onderdelen heel goed kan laten zien. Veel succes!